राम हमारा देश हमें सबसे है प्यारा। श्री राम हमारा देश हमें सबसे है प्यारा। नमस्कार, यह है अपना कलाकार, आप ही के अपना प्रोग्राम जो प्रति रविवार के और बीफे के 7-8 के बीच आप देखते हैं कनाल 26 पर। आज के शुरुआत हम लोग करते हैं कि कबीरा खड़ा बाजार में मांगे सबकी खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। आज हमारे प्रोग्राम में एक अद्भुत कलाकार, ik moet u eerlijk zeggen, we hebben gewacht. Er zijn mensen die vragen hebben gesteld, waarom brengt u hem niet in Apna Kalakar? We hebben geprobeerd. Er zijn een aantal kleine technische fouten geweest, maar vandaag hebben we hem zo ver gehad, heel fris, jong. Maar wij moeten ook de heer Jumrati bedanken bij deze. Hij is de motor geweest die vandaag zo een geweldig mooi programma, u zult van genieten. Apna Kalakar met oom Suki Akal, de unieke, de maestro hemzelf, Suki Akal. Oom Suki, namaskar. Namaskar, Krish bhai. Suki Akal. Ja. Waar is hij geboren? Geboren in Suriname aan de Koningsstraat. En ik ben een van die merkwaardige mensen die niet 1, maar 2 geboortedata heeft. 2? Ja. Mijn moeder die vertelde mij dat ik in 1938 geboren was. En toen mijn vader is gaan aangeven, toen schreef men met een penhouder. En die meneer daar bij de balie, die heeft die 8 van 38 geschreven net als een 3. En dat ding is naar hoofdkantoor gegaan, dat is Rietbergplein. Okay. Toen noemde men het burgerlijke stand. En daar heeft die meneer het gezegd, 1933. Maar wanneer mogen wij u feliciteren? Nou, anytime, leeftijd maakt voor mij geen probleem. Op welk datum? Nou, 4 april. Ik ben een van die gekken. 4 april? Een van die krankzinnigen. Nou, u weet het, 4 april, ja, kunt u opschrijven. En ik zou aan Sangeetmala en alle andere radiostations, media's, willen meegeven of de kranten schrijven. Hij is een legend. Dus dan zeg je 4 april, vandaag in het verleden of whatever. Vandaag is jarig onze living legend, Suki Akal. En we horen van vele anderen, maar wij hebben zo'n programma niet. Maar ga maar andere radiostations na. Vandaag is jarig Brian Bellhout, vandaag is jarig die, dat, Max Nijman. Maar we horen niet, vandaag is jarig Suki Akal, vandaag is jarig Harisu Balig, vandaag is jarig Rampersat Ramkelaon, vandaag is jarig Robbie Uditram. Nee, dat horen we niet. Oké. Hoe is Suki Akal begonnen in Suriname met zijn scholing? Nou, aan de Koningsstraat, naast ons was de Vreubelschool, de Rooms-Katholieke Vreubelschool. En automatisch ben ik daar gegaan. Ik moet 2-3 jaar zijn. Ik ben geboren naast die Vreubelschool aan de Koningsstraat. Naast. En ik ben begonnen op de Vreubelschool. Ik herinner me nog juffrouw Roosje die daar was. En ik herinner me nog juffrouw Mallenberg. Was een lieve jongen toen? Ja, ik was een lieve jongen. Toen? Ja. Denkt u dat u nog... u was echt een lieve jongen? Ja. Kijk, je bent net zo lief als je juffrouw je vindt. Dus volgens mij was ik lief voor de juffrouw. En mocht u dan zingen, vader Jacob of zo? En hoe is het? Ja, ik mocht zingen. Muziek, Suki Akal. Hoe belandt Suki Akal in muziek? Nou, ik was 2 jaar toen ik met mijn broers, die een Baitak Ghana band hadden, mondharmonica mocht meespelen. Een onderwijzer van mij, meneer Ramdat, die had me zo'n ronde mondharmonica gegeven. En daarmee speelde ik met mijn broers. En je blaast maar en dat ding gaat niet vals en dergelijke. Weet je wel, een mondharmonica is een mondharmonica. En daar is het eigenlijk mee begonnen. Maar het bleek dat mijn maat goed was. Dus de broers die konden lekker met me spelen. Klopt. Weet je wel? Ja. En daarna begonnen zij mij harmonium te leren. Maar de man die mij eigenlijk harmonium, de mannen
die mij eigenlijk harmonium hebben leren spelen, waren 3 vrienden van mijn broers. Meneer Bhailal van Nikeri, meneer Kalpu, Mehilal Kalpu, ja. van Uitvlucht. Dat was de Ghana meesters. En meneer Pierkan, Okay. meneer Noor Pierkan. Maar Die zijn waren allemaal alle 3, grootmeesters. alle 3 vrienden van mijn broers. En die kwamen vaak thuis. Ze kwamen altijd thuis 's avonds zitten. En die mannen namen mij dan in hun schoot. Bij jou, Beta. Praat u over de jonge jaren. Ja. Maar muziekscholing, dus op zo'n hogere niveau. Nee, dat is veel en veel en veel later later gekomen. Dat is 20 jaar na wat ik u vertel gekomen. Ik was 22 toen ik wegging. Maar dit hier heb ik in mijn eigen huis mogen krijgen van deze heren. Oké. Ziet u? Ja. En van de harmonium ben ik door blijven spelen met die broers van me en dergelijke. En de juffrouw op school, die vroeg me altijd om een liedje te zingen of mijn harmonium te brengen en een liedje te spelen en dergelijke. Het was vlak naast het huis. En dus van de Vreubelschool ben ik naar de Sint-Josef Jongensschool gegaan aan de Wanikastraat, nu Pengelstraat. En daar had ik een frater Leobert. En die speelde op een serafine. Je weet die dingen die je zo pompt met de... die speelde op een serafine. En die riep mij af en toe om een deuntje te spelen in de klas. Noem je dat ook een kerkorgel of zo? Wel, het is meer een kamerorgel. Men noemde het een serafine. Serafine. En daarop kon ik dan een paar liederen spelen en dergelijke. En dan kreeg ik plaatjes. Plaatjes van Heere Jezus, plaatjes van Maria enzovoort. Weet je wel, als beloning. En toen ik klaar was met Sint-Josef Jongensschool, ben ik gegaan naar de Van Siepensteinschool. Maar Oom Suki, we gaan zo bezig zijn, maar intussen is Oom Suki zoetjes aan bekend geworden met een bepaald instrument. En wat is het? Was het keyboard, orgel, harmonium of orgel of viool? Wat was het eigenlijk? Nee, ik ben bekend geworden met de accordeon, want in 1952 heb ik de Indian Orchestra opgericht. In die tijd was alles buiten Ghana en men dacht dat niemand, en men heeft mij ook gezegd, en mijn broer heeft me nog een keertje geklapt ook. Hij zegt, je moet 3 maal geboren worden voordat je filmliederen gaat spelen, jongen. En toen heb ik gezegd, ik zal je eens wijzen. En u nam zo'n accordeon. En ik heb die Indian Orchestra opgericht. Vele van de oudere zangers en de muzikanten in de buiten Ghana tijd hebben mij kwalijk genomen. Maar toen ben ik met de Indian Orchestra begonnen en wij hadden maar 1 radiostation. En dat was de Afros aan de Cultuurtuinlaan. En daar speelden wij dan zondagmiddag, soms vrijdagavond, Hindoestaanse muziek. En op die manier is die filmmuziek eigenlijk begonnen. Hier in Suriname. Men begon filmen, want zelfs de buiten Ghana mensen, die begonnen dan in hun buiten Ghana groep ook filmliederen te zingen. Oké. De mensen thuis willen ook even weten of Suki al na dit alles op school, in de kerk, buiten Ghana, met broers allemaal. Nu komt hij met een orkest in Suriname. Heel uniek, nieuw. Je verrast mensen. Er zijn mensen, je hebt altijd voor en tegen. Maar dan heb je altijd innovatie. Er komt een change. Maar dan gaat plotseling een jongen Suki al naar India. Ja. En dat weggaan is niet zomaar gebeurd. Ik stond met de Indian Orchestra te spelen bij Hindustani Naujod Sabha. U weet daar aan de Keizerstraat, aan de overkant van de korpspolitie. En daar stond ik te spelen en deze meneer, de schoonzoon van meneer C.R. Singh, die komt uit Nederland. Toen als iemand uit Nederland kwam, dat was hij een godheid. En hij loopt langs en hij vraagt een paar van die jongens van Indian Orchestra, wat doet deze man? En ze zeggen hij is bezig jurist te worden. Ik zat namelijk op de rechtsschool. En toen heeft hij gezegd, nee man, deze man is geen jurist, deze man moet muziek gaan studeren. En toen hebben ze me op het balkon geroepen, zeggen meneer,
Ik zeg, natuurlijk is mijn kinderdroom. Weet je wel? Oh, ja. En toen werd het geregeld. Meneer C.R. Singh was de grote man voor In welk India jaar hier. In welk jaar vertrekt u naar India? En ik ben vertrokken daar ongeveer in 1954 was het. Dan bent u Zie in je? India, 54 was u niet eens geboren, vertrekt u naar India en daar aangekomen. Daar aangekomen ben ik op de universiteit gegaan. Welke? En dat is de Bhatkhande Dat is een University van de- of ja. Indian Music. Dat is Dat hard, hard. de enige van zijn soort Ja. op de wereld. Klopt. Daar hebben Shankar gestudeerd, Jai Kishan Kishan. heeft daar gestudeerd, Madan Mohan heeft daar Ja. gestudeerd, meneer Naushad Naushad. heeft daar gestudeerd en dingen. Mohammed Rafi heeft daar een tijdje les gehad, Mukesh heeft daar Les. gestudeerd en de man die het allemaal heeft gedaan was de rector magnificus Sri Krishna Narayan Rajanjankar. Dat is de man die mij dus begon les te geven. Maar de eerste dag toen ik de universiteit gebouwen binnenliep, zag ik in een van die klassen zag ik een mollige vrouw daar lessen geven aan een groep mensen. En ik vroeg aan de conciërge die mij naar binnen bracht. Ik zeg, hebben jullie hier vrouwen die lessen geven? Ja, zegt hij. En deze vrouwen die leveren de beste studenten af. Weet je? En ik wist niet dat die mollige vrouw eens mijn vrouw zou worden. Dus, Amen. Ik werd in haar klas gezet en een paar jaren gestudeerd. En, maar gestudeerd, u studeert daar muziek, maar tegelijkertijd moet u ook het misschien musiceren met welke muzikanten bent u bezig geweest? De muzikanten waarmee ik muziceerde buiten, want ik speelde veel buiten. Ja. Accordeon was een beetje nieuw voor India, want in Bombay speelt men het wel, maar in India over het algemeen heeft men alleen maar Indiase instrumenten. Dus accordeon was een beetje nieuw, dus ik speelde enorm veel. Dan had je meneer Raghunath Seth, die met mij de fluit speelde. Dat was een goede fluitist. Raghunath Seth. En dan had je een Mahesh Chandra Bhishma, dat was die naalspeler van Shankar en Jai Kishan. Die speelde met mij in zijn vrije tijd, weet je wel. Dus met deze mannen trok ik, met dit soort mannen trok ik veel op. En dus dat waren mensen, dat zijn toch, of deels waren van de muziekindustrie daar, de grote, ja, van de muziekindustrie, big boys. inderdaad. En dan gaat u mij later een vraag stellen, maar ik wil het nu al beantwoorden. Mijn naam is Sukram, maar waarom is het Suki geworden? De grootste hap van muzici op moderne instrumenten als viool, gitaar, saxofoon en dergelijke, zijn Goanese, zijn mensen uit Goa. Zoals wij hier die half Nederland, half Hindustanen hebben, zo hebben ze daar half Engelse en half Hindustanen. En die zijn die Goanese. En de Goanese... Zo'n Frans elementen. Nee, Portugees. Portugees. En die Portugezen, die praten heel weinig Hindi, maar zij zijn de mannen die de grote orkesten bemannen daar in de filmindustrie. En die kerels, die praten alleen maar Engels. Dus Sukram was moeilijk. Sukram was moeilijk. Dus hij zei, hey Suki, kom hier, zitten. Zo is mijn naam Suki geworden. En een andere reden waarom mijn naam Suki is geworden, mijn hobby was radioamateurisme. En wij doen veel telegrafie en radioamateurisme. En om één woord uit te sleutelen, is zo lang dat ze altijd van die korte woorden gebruiken. Dus we kunnen geen lange woorden gebruiken in telegrafie. En dan werd mijn naam niet Sukram, maar Suki in telegrafie. En zo is die naam gekomen. Wat was uw ervaring daar? Kende men Suriname daar in India wel of nog niet? Nee, heel weinig. Had men iets van Suriname gehoord? Nee, toen ik daar aankwam, 1954, zelfs de rector magnificus, hij vroeg zich af. Ze zegt, is dit in Afrika? Want Afrika kende ze wel, via de ding van Gandhi enzovoort. Afrika. Is dat een land in Afrika? Dan moest ik hem zeggen, nee, Dakshin-Amerika. Het is in Zuid-Amerika, het is een land in Zuid-Amerika.
En zo kwamen ze dan eigenlijk te weten. En ik herinner me nog, de dag toen Madan Mohan mij voorstelde aan Chitalkar Ramchandra, zei hij wel, he is a student from South America. En Ramchandra die keek, तो ये कैसे लगता है यार, ये तो सरासर हिंदुस्तानी है यार. Huh? Zij dachten, zeg alle mensen die uit Amerika komen zijn blank. Blank, ja. Weet je wel? Ja. Hey, Of kijk, uit hij zei, Afrika moeten. Je कैसा है यार, ये सरासर हिंदुस्तानी है. Oh, God. En toen heb ik hem gezegd, hij zegt mijn voorvaders die zijn van India. Oom Suki, u laat iedereen genieten. Als u ergens aanwezig bent met uw keyboard, met uw orgel dan geniet ik, iedereen ook. Geniet Oom Suki ook van een bepaald muziek? Ja, ik geniet veel, want ik speel niet alleen Hindustaanse muziek. Ik speel, ja, internationaal muziek, van alles en nog wat. Ja. Zo heeft men mij geleerd ook. En mijn wederhelft, ja, die was geweldig geïnteresseerd in allerlei soorten muziek. Ja. En ik geniet enorm veel van de Franse musette-muziek. Okay. En ik geniet enorm veel van de Argentijnse muziek. Ja. De Argentijnse muziek en de Mexicaanse muziek. Okay. De Mexicaanse muziek, daar heb je die mariachis. En daar geniet ik enorm veel van. Oké, Oom Suki, u bent idool van vele. Ik heb in mijn programma Sonny Koblal gehad. Ja. Sonny is een geweldige pianist. Grootheid op zich. Maar hij zei, hij is begonnen bij Oom Suki Akal. Ja. En dat waardeer ik van Sonny ook. En, maar Oom Suki, u hebt ook een idool, denk ik. Ja, ik heb verscheidene idolen. Nou, er zijn er 2 hier in Suriname. Die mijn idolen zijn. De ene is Kam Aten. Dat is de keyboardman van Wong Sang Soi. Okay, En de tweede, of eigenlijk degene wiens muziek ik het meeste bewonder, is een zeer geweldig mens. Hij is een geweldige arts en hij is een geweldige muzikus. En dat is Dr. McDonald. Henk. Oh, Ja. Henk is geweldig. Hij Ja, heeft zoveel ja. Suripop titels. Ja, En, deze zijn de 2 idolen die ik heb. Oké, Oom Suki, muzikant, componist, arrangeur, dirigent zei u ook. Ja. En ook een, hoe moet ik zeggen, een ingenieur in radiotechnisch of hoe moet ik dat, heeft u een bepaald titel? Electronic engineer. Electronic engineer. Dan weet u nu, het is niet alleen een muzikant, want ik moet u eerlijk verklappen dat als ik hem zou vragen, Sangeet Mala, hebt u Sangeet Mala? Vlak hier heb ik op de grond gelegen en draden bij elkaar. Maar dat bedoel ik, dus er zijn Ja. radiostations en televisiestations die dankzij Oom Suki vandaag in de lucht zijn. En u ziet, de man achter de schermen is Oom Suki Akal, niet alleen muzikant, hè? Een grootheid. Oom Suki, u schrijft en mama schrijft ook. Maar Mohammed Rafi in Suriname, ik heb het in mijn zaak nog steeds. Ayaya milobis na suku suku. Ja. Ala boemvrouw nanga mang suku suku. Ja. Het staat niet achter vermeld, maar ik heb vernomen dat Oom Suki Akal heeft het toen geschreven voor Mohammed Rafi G. Ja, inderdaad. Nou, meneer Rafi die is in Suriname gekomen met zijn muzikanten en dergelijke. En toen hij in Torarika was, want hij kende mij sedert India. Oké. Ziet u? Ik trok veel op met Daniels die Ja, ja. accordeonist. En hij kende mij en Daniels die was met hem. En toen heeft Daniels gebeld naar de STVS. Hij heeft bij Torarika gevraagd en dergelijke en ze hebben gezegd STVS. Hij heeft gebeld. Ik zeg wel, luister broer, ik kan niet komen, ik ben in dienst op het ogenblik. Je gaat met mijn directeur moeten praten erover. En toen heeft meneer Rafi gevraagd naar meneer Pengel. En hij heeft met meneer Pengel gesproken, zegt mag ik zo en zo voor een tijdje lenen, ik heb hem nodig om wat voor me te doen.
En toen heeft meneer Pengel mij laten roepen uit mijn hokje. En ik ga daar en hij zegt, hey Suki, go ama bijimai kari, go, neem je tijd. En toen ben ik daar gegaan en afijn. Het mooie van meneer Rafi was, en dat is iets dat ik aan de Surinaamse artiest wil meegeven. Zo'n grote zanger. Hè? Het moment dat ik daar ben gekomen en ik begon op de harmonium hem dat lied te leren. Hij zei op de grond gaan zitten. Ik zeg nee, dat je, beetje over. Ik zeg nee, je. Is wacht aap mere guru. Aap ke brabri mij niet bij सकता हूँ. En daarom, ik zeg het, ik bewonder elke muzikant, elke artiest, zelfs een jongen van 10 jaar die pas gitaar leert spelen, bewonder ik. Maar mensen die een dunk van zichzelf hebben, die haat ik uit mijn nieren. U hebt Ayaya, u heeft geschreven Ayaya Milobi Sarnang Suku Suku. Ja. Verder? Alle den vrouw naar de man, Suku Suku. En daarna heb ik, toen ik heel jong was, heb ik gehoord Parho Jawano Kaske Parho. Ja. En ik hoorde een geweldig bariton, mooi stem. Ja. En dat was Oom Suki Akal. En daarna heb ik nooit gehoord iets van Suki Akal, wat de zanger. Maar vandaag is de tijd dat mensen ook moeten weten, de jonge generatie, Parho Jawano Kaske Parho, omdat ik heb van velen in Nederland ook gehoord, het is dankzij Oom Suki's lied ben ik vandaag hier, want mijn vader zei, beta sun ka gawe hai, Parho Jawano Kaske Parho. En daarom heb ik Sudesh gevraagd speciaal het lied op een CD te zetten en we zingen en we luisteren ook, want ik moet u eerlijk zeggen, we hebben mondvol over voorlichting en dit en dat over galeren, onderwijs en alfabetisering en bla bla bla. Hebben we heel veel over. Maar er zijn liederen, er zijn mensen als Oom Suki die al geschreven hebben en dat ding zit daar. Dus we gaan alleen maar een stukje vandaag beluisteren. Maar wat wij wel willen vragen aan de radiostations, draai dit lied. Iedere dag 1 keer 6 uur. Parho Jawano Kaske Parho. We luisteren naar Oom Suki Akal. Parho Jawano Kaske Parho in Apna Kalakar, kanaal 26. पढ़ो जवानों कस के पढ़ो, ऊंचा बनने के लिए लड़ो, रोजाना पाठ जानो, मेरी ये बात मानो, नहीं तो अनपढ़ बन के सड़ोगे। पढ़ो जवानों कस के पढ़ो, ऊंचा बनने के लिए लड़ो, रोजाना पाठ जानो, मेरी ये बात मानो, नहीं तो अनपढ़ बन के सड़ोगे। पढ़ो जवानों कस के पढ़ो। जो लोग पढ़ते हैं किसी से नहीं डरते हैं, बड़े बड़े तनख्वाह भी पाते हैं, देश की सेवा में हाथ लगाते हैं, जाति की इज्जत बढ़ाते हैं। जो लोग पढ़ते हैं किसी से नहीं डरते हैं, बड़े बड़े तनख्वाह भी पाते हैं, देश की सेवा में हाथ लगाते हैं, जाति की इज्जत बढ़ाते हैं।
पढ़ो जवानों कस के पढ़ो, ऊंचा बनने के लिए लड़ो। रोजाना पाठ जानो, मेरी ये बात मानो, नहीं तो अनपढ़ बन के सड़ो। के पढ़ो जवानों कस के पढ़ो। जो नहीं पढ़ते हैं पछता के मरते हैं, दुनिया से डर डर के रहते हैं। उनके न पढ़ने से जिंदगी से लड़ते हैं, गैरों से ठोकर भी खाते हैं। हे जो नहीं पढ़ते हैं पछता के मरते हैं, दुनिया से डर डर के रहते हैं। उनके न पढ़ने से जिंदगी से लड़ते हैं, गैरों से ठोकर भी खाते हैं। हे पढ़ो जवानों कस के पढ़ो, ऊंचा बनने के लिए लड़ो। रोजाना पाठ जानो, मेरी ये बात मानो, नहीं तो अनपढ़ बन के सड़ो। के पढ़ो जवानों कस के पढ़ो, ऊंचा बनने के लिए लड़ो। रोजाना पाठ जानो, मेरी ये बात मानो, नहीं तो अनपढ़ बन के सड़ो। के पढ़ो जवानों कस के पढ़ो। ओम सुखी, agar hamke als ik een award moest geven aan een componist, dan zou ik u graag willen geven. Laat me u één ding vertellen. Ik ben geen zanger. Nee. Ik moest zingen leren. Dit is in mijn voorlichting. cursus, maar omdat ik geen zanger had, heb ik het maar zelf gezongen. Oom Suki, bij mij is boodschap. Ik denk dat het is zo duidelijk. Ik weet niet hoe het moet verklaren, maar daar gaan we een andere keer over praten. पढ़ो जवानों कस के पढ़ो, ऐसे बड़का बोझ ना है, नहीं तो ऊंचा बनने के लिए लड़ो. Laten we verder gaan, want ik ganoa per jam batiabe, dan zitten we een half uurtje nog van Apna Kalakaar. Dan moet ik met Sudesh even en Rajan gaan bespreken voor een ander programma, een tweede deel van Om Suki Akal. En dan zijn we, u moet even wachten, want mensen hebben al gebeld. Ik geloof 3 weken terug heb ik een mevrouw uit Nederland en ook meneer Farrell heeft gevraagd naar een ander lied van Om Suki, maar dat krijgt u straks te horen. We gaan verder. Om Suki, जीवन, जिंदगी आपके जीवन कैसे बीते हैं, कैसे आप इस समाज में चले हो, hoe bevalt uw leven u? Nou, mijn leven bevalt mij prima. Ik heb een leven gehad en ik heb het nog steeds zonder problemen. Ik heb maar 2 problemen gehad. Maar die problemen die zijn helemaal weg nu. Want toen de vrouw overleed was dat een probleem. En toen de zoon daarna overleed was dat een probleem. Maar toen, 1 nacht voordat de vrouw is overleden, gaf zij mij een les. En toen heeft ze gezegd, als iets met mij gebeurt, wil ik niet hebben dat je stopt met je werk. Ga niet zitten verrotten. Ik wil hebben dat je door blijft werken en door blijft studeren. En dat doe ik nog. En zij lag nog in het mortuarium. En ik zat voor Dr. Gangaram Pandey de hele nacht muziek te spelen. Zij heeft mij die opdracht gegeven. Begrijpt u? Dus dat heeft het een beetje... U bent een groot muzikant. Dat heeft het een beetje zachter voor mij gemaakt om het te kunnen dragen. U werkt nog steeds. Ik werk nog steeds. Ik ben nog werk steeds... maakt je sterk.
12, 15 uur per dag. Ik bouw nog steeds radiostations, ik bouw nog steeds televisiestations. Ik moet een van deze dagen nog Sangeet Mala komen repareren. Oké, we hebben iedereen hoogtepunten. U hebt over dieptepunten, maar de vraag is hoogtepunt van Oom-Sukie. Nou, mijn hoogste punt, ik heb verschillende hoogtepunten gehad. De dag toen ik op de universiteit aankwam en dergelijke en dergelijke. De dag toen mijn vrouw instemde om mij te trouwen. Dat is ook een hoogtepunt. Dat zijn hoogtepunten. Dat is ook een hoogtepunt. Maar als muzikant? Maar als muzikant is één hoogtepunt onvergetelijk bij mij. Er was een missionaris die hoofd was van het internaat waar ik mijn intrek had genomen. Dat was meneer Whetstone. En hij was ook de directeur van een psychiatrische inrichting. En hij vraagt me een dagje, hij zegt, kun je niet een dagje voor mijn patiënten komen spelen? Ik ben gegaan een zaterdagavond. En ja, ik stond daar met mijn accordeon bijna 3,5, 4 uur lang te spelen. Hoeveel patiënten? Maar er waren ongeveer zo'n misschien een 80 patiënten in de zaal. Okay. Maar ik kreeg helemaal geen weerklank. De mensen zaten gewoon net als met glazen ogen naar me te kijken, alsof er niks daar stond. En toen ik klaar was, ben ik naar de directeur gegaan en ik zei, kijk, dit ding het stelt niks voor. Kijk, ik dring niet tot die mensen door. Maar het was een zaterdagavond en donderdag rent hij naar me toe. Hij zegt, weet je wat je hebt gedaan? Hij zegt, de moeilijkste patiënten, de grootste vechtersbazen, die mannen zijn zo rustig geworden, dat wat de dokter ook met ze doet, ze nemen een medicijn zonder tegenstribbelen. Vroeger sloegen ze die doktoren ondersteboven. Maar die mensen waren helemaal rustig. Toen heb ik gezegd, meneer Whetstone, u hoeft mij niet te vragen. Ik reserveer elke zaterdagavond voor jouw patiënten. En vanaf die dag heb ik 6 jaren lang voor die patiënten gespeeld. Nou, het hoogtepunt ervan is dat ik daarna vele van die patiënten heb zien weggaan naar huis. Want ze namen hun medicijnen rustig en alles. Muziek is een medicijn, is een therapie eigenlijk. Juist, en toen zijn de psychiaters in India begonnen met iets dat men noemt muziektherapie. Dat ding heeft hun aangespoord en dat is mijn hoogtepunt. Ik heb in Bangalore meneer Ganguly ontmoet en hij heeft me 3 dagen verteld over muziektherapie en hij had 64 instrumenten, maar daar gaan we een andere dag over praten. Maar muziektherapie, hij heeft het over sound, muziek. Maar what about muziek vandaag de dag als je grote boxen hebt en je dak trilt, je zingplaten trillen, uit de auto hoor je het tot in je huiskamer. Is dat ook genezend? Ik heb het bestudeerd. En wat ik meemaak en wat ik heb geconcludeerd is dat de wereld vandaag aan de dag abnormaal is geworden. En mensen, hun hersenen zijn gewoon abnormaal geworden. Dus dat zachte muziek waarvan wij vroeger veel plezier hadden, heeft nu plaats gemaakt voor een stukje bombardering. Onrust. In the mind. Bombardering van de menselijke hersenen. Waardoor de mensen dan op die manier bevrediging krijgen. Het is zo logisch, dus padho jawano kaske padho. Het is zo logisch als Oom-Sukie nu zou vertellen hoeveel decibel een hersenen kan verdragen of een soort trommelvlies kan opnemen, dan zou u versteld van staan wat muziek vandaag de dag doet. Als technicus kan ik u vertellen dat 120 decibel de pijngrens is voor de mens. En wat gebeurt in Suriname vandaag? En vandaag aan de dag, als jij naar een Neuta gaat en er is geen plaats en je krijgt een stoel voor een van die boxen, dan krijg jij ongeveer 170 tot 180 decibel in je oren. En wanneer je thuis gaat, als je vrouw je iets zegt, dan moet ze schreeuwen. Om je te laten verstaan. Oké, Oom-Sukie, het is heel interessant en voor de mensen thuis, ik weet dat vele ouders dit willen horen en de kinderen
die ook lering uit moet trekken. Want wat hij vertelt is helemaal waar. Men stoort zich geweldig vandaag de dag op de radio. Ik heb oom Rashid Pirkan horen zeggen een keertje waarom hij niet naar Nota gaat. Omdat hij eigenlijk gebombardeerd wordt, wat hij zegt, door geluidoverlast. Maar we gaan door dieptepunt. Kent Opzieke ook een dieptepunt? Ja, ik ken 2 dieptepunten toen mijn vrouw mij verliet voor de andere wereld en toen mijn zoon mij verliet. Nou, een 45-jarige jongen die een captain is op een 767 en terugkomt en aan mij zegt moeder is nu dood, ik ga hier blijven, ik laat die job, ik ga voor je zorgen. En na 3 maanden zie ik diezelfde jongen daar stijf liggen op een bed. Nou, dat is hard. Ja, dat was mijn dieptepunt. Oom Suki, tussen alles hier, heeft oom Suki ook al studenten opgeleid? Ja, ik heb vele opgeleid, maar ze willen het niet erkennen. Er zijn velen die door afkijken gaan doen thuis en zeggen dat zij het zelf hebben, maar ik heb gedaan. het over dat Ja. Want ik heb net wat Sonny Kublal zei van Ja. oom Suki, hebt u anderen? Ik heb mensen opgeleid. Toen ik met mijn vrouw in Suriname kwam, heb ik haar gezegd, ik zeg kijk, dit zijn mijn mensen. Ik moet alles doen wat ik kan voor ze. Niemand heeft mij geholpen. Op een gegeven ogenblik hebben wij zelf een school gehuurd aan de Marouwijnenstraat. En wij begonnen mensen kosteloos, gratis les te geven. En zo ongeveer 70 mensen. En na een maand of 2 begon ik te horen dat zij beter dan mij wisten en dat ik het niet goed deed en dergelijke. U zegt iets heel bijzonders soms, heb ik onthouden, jaren terug zei u, wat ik in 20 jaar geleerd heb, willen de jongeren vandaag in 20 weken leren of 20 maanden. Nee, 20 minuten. Zij willen gewoon dat ding net als een glas cola drinken en dan weten ze alles. Begrijpt u? Wij gaven lessen. En de meesten zijn weggegaan, want man, me play accordeon van 20 jaar, ik ben in een band. Sam ja leer van man die zie. En dan gaat hij weg. Die andere, arre bhaiya mit nadin baitak gana me bajaili sarwa se kasi khap. En dan gaat hij weg. En zo zijn ze weggegaan. 2 maar zijn gebleven. En die 2 hebben het internationaal gehaald. En die zijn? Hafiz Khan, die heeft het met zijn Mastana, hij heeft zijn broers geleerd, hij heeft zijn broers kinderen geleerd. We hebben de juniors gekregen. Allemaal zijn daaruit gekomen. En hij zegt het ook. Hafiz Khan is een grootheid op zich. Ja, en de tweede was Sonny Kublal. Sonny Kublal die heeft het in Amerika gemaakt, internationaal. Ziet u? Omdat die zijn gebleven. Maar de rest zijn weggerend. En die proberen het nu thuis. Maar broer, laten we eerlijk zijn. Als iemand jou niet leert hoe je in dit verkeer je versnellingspook moet verwisselen. Begrijp je, dan maak je de grootste aanrijdingen. En dat weten de mensen niet. Die kerels zijn stom geweest. Stuk voor stuk zijn ze weggerend. Vandaag zitten ze hier en daar wat muziek te maken. En wat die naam te bedelen. Maar wat zij hebben gemist. Zij hebben gemist die kennis om te componeren. Waardoor niemand hier in Suriname zijn eigen liederen kan maken. En wanneer de Indiërs hier komen, lachen ze ons allemaal uit. Want wij imiteren hun. Oom Suki, uw bijdrage in Suriname, wat muziek betreft, is optimaal, denkt u? Nou, ik heb enkele dingen bijgedragen aan de Surinaamse muziek. Zoals? Nou, nummer 1. Toen ik hier terugkwam, nou voordat ik wegging naar India, heb ik de accordeon in de Hindoestaanse muziek geïntroduceerd in de Indian Orchestra. Niemand speelde dat. En toen zijn mensen als Hari Mohan Lal en dergelijke, die zijn begonnen te spelen. En zo werd een accordeon populair.
toen ik uit India kwam, zag ik dat mensen geen keyboards hier hadden. Toen heb ik de keyboard geïntroduceerd. Oké. En een ieder speelt nu keyboards. Maar dan moet ik een andere man de grote eer geven. En dat is de heer Hari Tota. Men noemt hem, zijn naam was Hari Chuman. Hij was een showman in hart en nieren. Die man heeft in de Hindoestaanse muziek de jazzdrum, de bas, de bongo, de gitaar en de blaasinstrumenten geïntroduceerd. Alle bands die vandaag lopen te spelen hier en daar, die hebben hun bestaan te danken aan het werk van meneer Hari Tota. Oké. Dat is de man die men moet eren. U schrijft een lied, ik hoorde toen ik heel jong was, Daru Pike. Vandaag de dag horen we heel veel, हम घूम घूम के पी गए दारू, हमार कोई का करी है, गोड़ हाथ टूटे या दारू न छूटे, alles. Maar u was toen al bezig met daru na chahi piye of wat de gevolgen zijn van wanneer je daru misbruikt of ja, op een of andere manier daru ja, is schadelijk. En u heeft daar een lied geschreven toen. Hoe kwam u aan Daru Pike Bhaiwa? Nou, ik had een heel goede vriend. En dit ding zag ik gebeuren in zijn huis. Dat om geld te krijgen om te kunnen suipen, dat die man zijn vrouw uithuurde. En toen heb ik een lied geschreven. Ik zeg, ik moet de mensen op attent maken. Wat kan gebeuren wanneer zij aan de drank slaan. En daarom heb ik het gedaan. Daarom heb ik dit lied gedaan. Kunnen we samen even gaan beluisteren? Ja. Oké. Ik zing het lied voor u. Daru Pike Bhaiwa, Suki Akal, in Apna Kalakar, kanaal 26. Daru Pike Bhaiwa, het is heel mooi. Luistert u en geniet u maar. दारू पी के भैया अपनी बीबी को लदियाता है, दारू पी के भैया अपनी बीबी को लदियाता है। ये न सोचा साला कि अपनी इज्जत को गंवाता है, दारू पी के भैया अपनी बीबी को लदियाता है, दारू पी के भैया अपनी बीबी को लदियाता है। ये न सोचा साला कि अपनी इज्जत को गंवाता है, पैसा कौड़ी देवत नाही अच्छा खाना मांगे है, पैसा कौड़ी देवत नाही अच्छा खाना मांगे है। सवेरे को गाली देता संझा को चंडाली करता है, दारू पी के भैया अपनी बीबी को लदियाता है, दारू पी के भैया अपनी बीबी को लदियाता है। ये न सोचा साला कि अपनी इज्जत को गंवाता है, दारू पी के भैया। एक दोस्त के साथ एक दिन भैया पी के आया घर, एक दोस्त के साथ एक दिन भैया पी के आया घर। भैया तो नशे में होकर जम के सोया रात भर, बीबी रानी दोस्त को सारी घर की हाल बता दी, बीबी रानी दोस्त को सारी घर की हाल बता दी। दोस्त ने कहा पकड़ के लिबा चल दाए गांग में, कटिया लगाया उसके दोस्त उसकी बीबी पे, कटिया लगाया उसके दोस्त उसकी बीबी पे। प्यासी बीबी प्यास बुझाने दोस्त के साथ गई कमरे में, कटिया लगाया उसके दोस्त उसकी बीबी पे, कटिया लगाया उसके दोस्त उसकी बीबी पे। प्यासी बीबी प्यास बुझाने दोस्त के साथ गई कमरे में, कटिया लगाया। होते करते कुछ दिन बीते दोस्त भी अघा गया, होते करते कुछ दिन बीते दोस्त भी अघा गया।
उसने और लोग लागे रानी से मिलवा दिया। बीबी रानी देख के आलम सोची अच्छा मौका है। बीबी रानी देख के आलम सोची अच्छा मौका है। मन ही मन में बोली मां दिशा में कांच पुतेक मिन्यां। बीबी रानी पैसा अब कमाती है दिन और रात। बीबी रानी पैसा अब कमाती है दिन और रात। भैया को तो कुछ नहीं मालूम रहता है शराब के साथ। भैया घर पहुँचते ही खाना खूब सजाती है। भैया घर पहुँचते ही खाना खूब सजाती है। मुर्गी गोश्त अंडा मछली रोज खूब खिलाती है। दारू पी के भैया अपनी इज्जत को गंवाया है। दारू पी के भैया अपनी इज्जत को गंवाया है। इतना नहीं सोचा साला के खाना कहाँ से आता है। दारू पी के भैया अपनी इज्जत को गंवाया है। दारू पी के भैया अपनी इज्जत को गंवाया है। इतना नहीं सोचा साला के खाना कहाँ से आता है। दारू पी के भैया। दारू पी के भैया अपनी बीवी को लतियाता है। हम इतना ही मंगला बोले भैया और लाओ हम यही भाषा में बोली से लिखी से। ऐसे अगर सबब नसीहत कुछ ज्ञान ना मिलल तो हम ना जानी भैया। गनवा एक दान फिर सुन और एक मुंह से समझ कि कौन खफौलखा है जे दारू से तमाकू से दारू से गांजा से ड्रग्स और ओकरे बाद में दुनिया भूल गए और घर पे का हो तो ना जाने। इज्जत जो गवैया बे छोड़ दे। वो लड़कन के बारे में लड़कन का सोची बिहान के जो के लड़कन रह तब बहुत नसीहत है। हम ऐसे हम लोग घंटन बात कर सकीला और smaak zeker naar meer. Ik weet dat u er zullen telefoontjes komen en ik ga u ook ik beloof u hierbij als de sponsors ready zijn, ik ga meneer Jubrati ook vragen om bij te dragen. En ik ben zeker, hij is een man van cultuur, muziek en hij houdt van artiesten, grootheden als Omsuki. En we gaan nog een keertje Omsuki halen. Omsuki, बहुत धन्यवाद। हम बहुत धन्यवाद देला कि आप मेहनत करके स्टूडियो में आए और यही मांगेला बोले कि जब जब जरूरत पड़ी तो आप हम लोग की मदद करिए राय से और जोनची से भी। अगर अंतिम में नौजवानों के लिए कुछ संदेश है 1 मिनट में आप कैसे दिए संदेश? अब जवानों को क्या संदेश दूं? यही सिर्फ कहना चाहिए कि पढ़ाई से बढ़ चढ़ के और कोई चीज नहीं है दुनिया में। अगर आप पढ़ते हैं, अंग्रेज तक इतना बलवान जात अंग्रेज, उन्होंने बोला कि नॉलेज इज पावर। और आपके पास अगर पढ़ाई है तो आपके पास ताकत है, और आपके पास ताकत है तो दुनिया आप अपने मुट्ठी में रख सकते हैं। बस यही मैं जवानों के साथ बता सकता हूं। जो नर विद्या ना पढ़े, जो नर विद्या ना पढ़े सो पीछे पछताए। अंतकाल गदहा बने लाद लाद मर जाए। ये गुरुओं ने भी लिखे हैं। और ऐसे व्यक्ति के बात जिसे उस समय कबीरदास, आज ये सब वही बात कह रहे हैं कि पढ़ो और दारू ना पियो। नहीं का होई, आप खुद सुनिए और समझिए। और हम अब आपसे यही कहना चाहते हैं कि देखने के लिए धन्यवाद। सुखराम सुखी अकल हमारे गुरु हैं, हमारे बुजुर्ग हैं। धन्यवाद देखने के लिए। और अगले सप्ताह एक नया एपिसोड लेकर आएंगे हम लोग अपना कलाकार में। नमस्कार और धन्यवाद।